Wat heb je? De clubs staan in de rij voor je. Ja, die antwoord ga ik niet beantwoorden. What I like all this. My husband is antiquaire. You... Is dat antikraak? Antiek. Die DJ's zitten daar, roep anders even een boodschap naar ze. Boodschap! Hey Giel! Hoe is het mogelijk, gek? Hey kerel, man! En hoe heet dat? Te schrijven? Pennen. Ja. Nu leiden de goeie weer onder de kwaaien. Dat is steeds weer hetzelfde in de politiek, mevrouw. En daarom word ik zo kwaad, omdat het steeds weer hetzelfde is. Ja, maar jullie zijn verkeerd bezig. En dat is het hele probleem. Steeds maar weer. Vieze, vuile, teringlof, zwijnhoend, arsloch. Godverdomme, die klootzakken. Altijd maar weer agressie. Steeds maar weer. Die vuile teringlof. Die gore rotmoffen zouden ze een keer moeten afstraffen. Waterstofbom op Afrika gooien. Steeds maar weer! Hou eens op met die bezuinigen! En ga eens een keer besparen! En pak de kwaaihaat en niet de goeie! Het zijn vuile teringproleten zijn het. Ik wou dat ik met de trein was gegaan. Nou, dit is er maar één. En dan straks zitten we lekker op een... Als ik hem tegenkom, dan was hij nog niet jarig. Hou ik op zijn bek geslagen. Want het is steeds weer hetzelfde, mevrouw. Ja. Steeds maar weer! En daarom word ik zo boos! Om koekjes te rapsen, kaas te rapsen. Wat zei u? Om koekjes te rapsen en kaas. Is het wesp of webs? Een kersensaus, ja. Bij de Lidl gekocht. Bij de? Lidl gekocht. Wat is dat? Weet u dat niet? Raps. Dat is een raps. Om iets fijn te maken. Want is het nou truc of truc? Truc. Ik vind caravanen toch leuker. Caravans. Caravanen. Caravans. Nee, caravanen. Is het wesp of webs? Nou wil ik nergens op slaan. Wat slaat er op? Het is toch rasp? Ja. Wat zei u dan? Dan zei ik toch raps. Goedemiddag, jongeman. Ik wou vragen, heb jullie ook Sinterklaas inpakpapier? Nee, toch. Die heb ik niet. Oh, maar dat is fantastisch. Jongens, dat wordt helemaal een feest. Moest kijken. En dan nog eens een keer met zo'n mooie glans erop. Nou, mag ik dat helemaal hebben? Ja hoor. Ja, geweld. Moest kijken. En ze staan er zo gezellig en zo blij op. Sinterklaas is echt ook een blij feest. Waarom gooi je dit blikje in het water? Ik vind het helemaal hartstikke mooi. Vind je mooi? Oké. 45 of 50 of 100? 100. Dat is perfect mooi. Is niks. 100 euro voor blikje is niet normaal. In de water. Maar ik vind het helemaal mooi. Ik word helemaal wakker. Ik ga nooit meer doen. Wij maken een filmpje over de winkel. Hoe die maar waarom? Dit is niet mijn winkel, vriend. Kinderen mogen niet liegen. Mag wel. Nee, dat mag niet. Je valt mij uit mijn leven. En nou heb jij je vaders leven ook bepaald. Echt niet? En van jouw hele familie. Jouw vader heeft in de gevangenis gezeten voor jou. Mijn vader vond het toch goed? Nou. Nee. Ik heb deze heks gekocht voor mijn dochter. En als ik dan thuis kom, laat ik te schrikken. Waar? Wat is dat nou waar we naar kijken? Die heb ik nog niet. Nee, dat snap ik. Dat is dat super. Wat is dat mooi. Ja, kijk nou Toos. En wat een frisse kleuren. En mooi. Oh. Ik ga graag bingo'en. En ik ben de grappenmaker van de bingo club. Laatst riep ik bingo en ik had helemaal geen bingo. Nou, iedereen lag in een deuk. Je steekt nou wel heel erg je hoofd in het zand, meisje. Je vader heeft het net allemaal zitten vertellen dat ik daar zo verdriet over had. Hier zit geen zand. Zo kan ik het ook niet doen. Zo, fiets. We gaan weer een eindje fietsen. Het is wel niet heel zo mooi weer. Ik hoop niet uit Erfin. Maar we moeten even naar het dorp toe. Het is wel een beetje slordig weer, maar vanavond mag je weer binnenkomen. Fietser zit tegen me te praten. Ze wil naar binnen toe, want ze heeft het koud en vindt het veel te nat. Is goed, fiets.
En mijn fiets heet Cheetah, maar dat wist je misschien wel. Zo, gaan we het hekje heen. Gaan we lekker warm binnen staan. Zo, volgende keer gaan we weer verder. Tuut, tuut. 25 kilometer, ik heb hem. Kilometer? Weet je hoeveel? Dat is 2500 meter. Ja, de Eiffeltoren is groot, jongen. De Eiffeltoren die is ongeveer 27 meter en 60 centimeter lang, zonder dat ding. Bekende Surinamers? Die zijn er volgens mij niet. Nelson Mandela is volgens mij bekende. Hoeveel eieren zitten er in een dozijn? Wat? Het ligt eraan of je pakje van 6 kop of een pakje van 12. Het schijnt dat je daar van die koppensnellers hebt. Die hakken dus je hoofd eraf. Dan eten ze je hersenen eruit. En dan denken ze dat ze slimmer worden. Maar ik heb opgezocht hoe je dat tegen kan houden. Hè. Dan kan je dus zeggen van, wat was het ook alweer? Capiento Salmera betekent iets van, voor mij word je niet slimmer hoor. Dan doen ze het niet. Ik ben bekend van tv. Ja, wat ben je ook alweer? Ik kom voor een Sun Cyber ziekenhuis. Ja, ik ook. Wat is dat? Sun Cyber ziekenhuis, ken je dat niet? Nou. Nee. Ja, jawel, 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 jawel. Jawel, ja. Nou. Nee. Ja. Dus. Ja. Leuk dat je mij even interviewt. Huh? Toen ik hoorde dat mijn beste vriend vader zou gaan worden, hij is pas 16. En het kind is gisteren geboren. Gefeliciteerd, hè? Gefeliciteerd, hè? Gefeliciteerd, hè? Zwangerschapsgymnastiek. Dat is puffen en hijgen op de maat van de muziek. Je zal er een kind van krijgen. Ja, dat was het. Maar u kunt toch naar Facebook gaan? Ja, maar dan kun je geen plaatjes. Ja, één plaatje kun je verzetten. Gewoon plaatje, maar geen glitterplaatjes. En op huis kun je allemaal glitterplaatjes. Je kunt hele lange karrets plaatsen. En dat wil op Facebook. Sorry, wat plaatsen? Karrets. Dat zijn allemaal plaatjes onder elkaar. En dat kun je op Facebook niet. Als ik naar mijn vrienden, dan kun je dat plakken. En dan krijgen die vrienden krijgen die op de site te staan. En daar kun je respect op geven. Het zijn van die robotjes dat eigenlijk autobots zijn. En die kunnen veranderen in robots en meestal nog andere dingen. En die leider die kan ook veranderen in zo'n superrobot. Maar dan heeft hij wel die delen van die anderen. Want dan koppelen ze zich aan elkaar. Maar ik heb ook een van die Transformers. Alleen is het een Cybertron. Maar eigenlijk, ik heb de Ultrasonic. Die kan veranderen van robot in shuttle. Hoe. 030, hè? Beter als 020. Dan. Ja, nee, dan. Beter, ja. Hè? Hoe. Vooral, snoep is niet goed. Vanwege daar zit suiker in. En dat van die gemene smaken, kleurstof, die suikerstoffen. Die treffen allemaal gevaarlijke, gemene bacteriën die allemaal gaten in de kiezen maken, waardoor ze gaan rotten, ziek worden en uitvallen. Jongen, wat ben je toch ook lekker, waar die hond? Voor die anderen denk ik dat stelletje moet ervoor komen. Dat weet ik, jongen. Nou, waarom doe je dat wel eens achterlijk dan? Hé, hey, daar een chandeertrekker. Een mooi ding. Poh. Ja, dat is mijn merk. En nog één. Een 6320. Helemaal goed. Is dat dan een automaat of? Nee, een gewone versnelling. Ja, sportief pookje. Kan dat kankerding ook even weg? Alles is weg. Alles weg. Sprei, konijnenbondjes. Alles is weg. Servetten. Weg. De blender. Weg. Ah, kutzooi! Ja, op de hoogte van mijn idioot. Op de hoogte van mijn. Oh, mijn bril, man. Halve garen. Waarom sta je dan daar? Lange. Godverdomme. Wat doe je tegen mij niet een keer? Je gaat anders staan waar je niet meer staan. Kandelaars, weg. Kristal, weg. Tafellopers, weg. De keukenrol, weg. Er zit alle godsverdunningen en er zitten dan maar door elkaar.
en een arbeidsdingetje los te zitten. En dan schat je eruit. Dan moet je zo toe tegen mij te keren. Nee, dan moet je het god van maar goed verder dan maar goed doen. Dat doe ik toch, ik doe toch niks? Ach, nee, nee, dat begrijp ik dat je niks doet. Ah, kutzooi, idioot. Ha, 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 ha. Complete service 24 delig. Alles is weg, de kaasplateaus. En dekbedden die Maxima en Willem-Alexander ook hadden, dus... Samme, idioot! Halve gaarde, etterbar. En 10 gastendoekjes. Die zijn ook weg. Doeken, D-O-E-K-E-N. Dromen, D-R-O-M-E-N. 46. Ik zie hier geen Sinterklaas, ik zie hier helemaal geen Zwarte Piet, geen schimmel, helemaal niet. Maar je moet je fantasie soms laten werken. Hallo. Nou, hij is wel gezellig hoor. Is dan gezellig, nou? Nee, gewoon gezellig hoor. Ik krijg toch de pestkanker tering, god, godverdomme, van dat bloedkankerding. Hé, vieze tyfus, maar je. Kijk met je lelijke ogen die naar boven gaan. Lelijke kanker, hoe die bent. Je praat niks over mijn vader. Je gaat niet zo praten over mijn vader. Mijn vader! Ik moet tegen mijn moederklaar geven. En wat heb oma nou gezegd? Terugslaan. Ja, moet van even, ik kan niet. En schoppen of terugslaan. En kan niet met slaan of bijten. Ik zeg, kom op dan. Kanker, jong. Vuile, vieze kankerleier. Je hebt nooit geen geld, kankerboef. Heb jij geld? Dan was 5 euro schrijven. 5 euro's? Op je muil, gauw. What? No money? Hier, sekke kak. Adolf Hitler nog God te kennen, wat weet ik. En de kerel was toen dat ze waren. Wat een? Een goede kerel. Een goede vent? Ja. Nou, Joppie, wat redest u? Was. Zijn gewoon homo's. Dit is homo muziek. Hoezo? Kijk dan. Het is echt wel super gay. Wat vindt u mooi aan de shows? Alles. En vooral als de shows met de mannen zijn, dan is het helemaal mooi. Nee. Ik heb brand. Hallo, kunnen we even stoppen, want ik wil peuken hebben. Nummer 20. 64. Lichte kooi. Is het vlees al rijp? Mag warm of koud? Voordat we het eten moeten we eerst maar even een scheidsplek was uit. Nee, niet doen, niet doen. Nou, toen kwam er dus een gigantische scheet. En iedereen had dus door dat ik dat was, want hij stonk ook nog eens een keertje. Ja! Mevrouw, wat zoek u? Wat zoek u? Werd ik gezocht? Nee toch? I'm looking for bier. Bier! Hij wil bier! Ben je blij met de snelheid van je bestelling? Zo! Dat overheerlijke bier drink ik met veel plezier. Ik ben helemaal niet beeldzinnig. Wij hebben zelf de technische opleiding genoten in de mos op school, de technische opleiding. En dat was toen heel technisch en voortreffelijk. En daar hebben wij altijd de vluchten van geplukt. Huh? En die mij ook die vraag stellen van de Control Alt Delete Tietzer. Of dat dan met de plusjes ertussen is. En dan zeg ik, nou nee, je kunt ook gewoon van links naar rechts opstarten. En dan krijg je dat ook in beeld. De Partij van de Armoed. A voor armoed, maar ik bedoel de Partij van nog wat. Stemde elk jaar op. Ja, dat was een technische opleiding van de technische school. Maar dat was dan ook zuiver een technische opleiding die je daarvan genoot. Ja, mijn pa die heeft me zo vaak gezegd... Nee, ik weet wel, CDA is ChristenUnie. Nou, nee. Je hebt ook wel van die, ook wel van die andere hardcore feesten, maar het is niet zo geweldig als Donderdom. Donderdom heeft toch een hele aparte sfeer. Wat doe je op zo'n feest nou de hele tijd? De hele avond loop ik rondjes. En ik loop rondjes. Ik loop alleen maar rondjes. Kom iedereen tegen, ze blijven rondjes lopen, elk rondje is anders. Urenlang loop jij rondjes? Ik loop urenlang rondjes. Dansen.
DANSEN. Smaak het? Heerlijk. E-E-R-L, lange IK. Wat eet u? Broodje saté. Komt er op de tv. Zekers. Ja? Heeft u al gegeten? En gedronken. Waar? Op het Middenplein. Wat heeft u op? Een broodje met beleg. Wat is uw lievelingseten? Pizza, maar ik heb al heel veel pizza gegeten. Dus dat vind ik tegenwoordig niet meer heel lekker. Ik ben patat, frikandellen, appelmoes en mayonaise aan het klaarmaken. Dat is wat ik vanavond op tafel ga zetten. Dat is heel erg super cheap, maar ook lekker gevarieerd. Echt een feest. U heeft met, maar geen speciaal? Nee, vind ik niet lekker. Houd ik niet van. Wat vindt u het lekkerste patat? Gewoon patat, mayonaise. Mayonaise. Ik eet altijd patat. Want mijn vader maakt wel elke avond groenten. Maar als hij dan even naar de wc gaat, dan geef ik het snel stiekem aan mijn hond. En dan ga ik later met mijn vriendin naar de McDonald's. Elke dag eet ik McDonald's. Soms een dag niet hoor. Ik ben afgestudeerd in rechten. Lekker patatje met mayonaise. Frikandel met mayonaise. Mayonaise. Ik weet het alweer. Okay, met groente en fruit leef je langer. Dus eet elke dag 2 ons groente. En 2 keer fruit. Alles weten over gezond en veilig eten. Ga naar het voedingscentrum.nl. Food, you know, I love. Gosh, ik zie je borsten! U heeft also a nice forest before the door, also. Sorry? Boobies! You also have a lot of forest before the door. Where? Yeah, if you have it, flaunt it. Ik vind jouw gulp staat open, maar goed, dit terzijde misschien. Dit is de penisprikkel. Heb ik er nooit van gehoord. De penisprikkel. Wat? Nou, als ik op een gegeven moment op fiets zelf zit en ik denk alleen maar aan fiets, dan op een gegeven moment kom je gewoon klaar. Kumshot, C-U-M-S-H-O-T. Wat zei je nou, Laurens? Kumshot, ja, het stond in het woordenboek. Ja, dat voelt u aan de fiets? Ja, en aan mezelf. Ja? Wat is dat voor gevoel? Nou, net zoals dat je iemand gaat benaderen als je gemeenschap wil hebben. Oh, is dat zo? Ja. Ja? Zo moet je zien. Ik ben voor de maatschappij, dus dan moet ik ook dikke wijven neuken. Ja, dat is heel makkelijk. Dikke lelijke wijven, het hoort erbij. Gezelligheid, Het is gezellig hier, hè? Het is supergezellig. Wat vindt u mooi? SM. Nee, dan ben ik meer van de zweep en de tepelklemmen en wat vind ik nog meer? De handboeien. Fieldfucken. Wat is dat? Nou, ik hoor tegen elkaars benen oprijden en zo. Dat is fieldfucken. U bent een beetje de directeur. Ze zeggen het vanuit, ja, dat is. Ja, klopt. Ja, ik ken dat woord niet, shiny. Wat is een diadeem? Wat is een diadeem? Daar is een hele stellage met 20 diademen. Jeetje, we waaien zo naar binnen! Ik word helemaal warm van binnen en ik ga helemaal hoeps. Hey Albert, ja, ik sta hier tussen de machines. Het is fantastisch. Van wie? Van mijn ouders. Heerenveen. Ik heb er heel veel zin in. Jij ook? Ja. Hoi, ik ben Maarten. Nou, dankjewel Maarten. Op dit moment heb ik wel een goed beeld over hem. Het is een aardige kerel, dus... het is ook verder niet dat hij er verkeerd uitziet of zo, dus... plausibel, zeg ik gewoon. Ik zeg gewoon eerlijk, plausibel. Dit is het eindresultaat. Het is toch prachtig? Wat gaat jullie er hiermee doen? Weggegooid. Nou ja, ik vind eigenlijk dat
iedereen rechten heeft en ook normen, waarden, plichten. Ik vind eigenlijk dat het dat er gewoon in China ook vooral is ook heel veel armoede is daar. En ja, ik vind eigenlijk dan gewoon dat er redelijke rechten moeten worden ingezet. Ga je wel eens naar de Chinees? Jawel. Wat houdt uw beeld? Wat zegt u? Wat bedoelt u? Wat houdt uw beeld? Wat beeld houdt u? Hout niet, nee, van steen. Ik werk met klei. De mensen komen hier een kaarsje aansteken. Bijvoorbeeld voor een zieke, hoofdpijn, kanker of astma. En puistje op de wang, leukemie. De mensen, geheugenverlies. En wat voor werk doet u? Ik ben UFO-piloot. Maar wat heb je nog meer buiten dit in je leven? Voor de rest helemaal niks. Tot ziens, jongens. Ik wil jullie graag andere keren zien. Houdoe! Nee.